allemaal en leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video van mij, FarikoKillerJ. En vandaag is het eindelijk zover. De laatste episode van Battlefield Hardline, episode 10, Legacy. En ik weet niet precies wat we moeten doen. Dawes knows he's marked for death, but he didn't stop him from divulging. Nou ja, iets met Dawes. We gaan waarschijnlijk Dawes uitschakelen in deze episode. Het is tenslotte de laatste. Als je deze video nou leuk vindt, vergeet hem dan niet even te liken. Even te subscriben op mijn kanaal, dat kun je doen onder deze video. Op dat mooie, rode knopje die je daar ziet staan. Als je hem nu ziet staan, druk hem alvast even in natuurlijk. En vergeet aan het einde van de video natuurlijk niet even te vertellen wat je van de video vond. En laten we maar even kijken wat de vorige aflevering is gebeurd. Dawes is gonna probably want an update. If we get this phone into one of those briefcases, we can track it. We hebben de Dawes part een doodgeschoten die ons erin heeft. Vandaag gaan we als de captain aan. Dawes is keeping his dirty money. The vault's unlocked. Dus, we're inderdaad ook in de vault inbreken. And by all means, come find me, boy. By all means, come find me, boy. Dus we gaan vandaag achter de grote en gevaarlijke Dawes aan. En we gaan maar eens zien hoe we dat gaan doen. We zitten nu op een of andere lake in een bootje met onze grote vriend Marcus. En waarschijnlijk is Kai. Of ben ik aan het varen? Even kijken. Volgens mij kan ik niks doen. Oh, jawel. Ik kan... Oh nee, wacht. Oh, wauw. Precies toen ik mijn stick opzij deed, ging het bootje ook opzij. Maar in ieder geval, als we zijn met Kai en Marcus. Marcus is onze grote vriend die al de hacking shit doet en zo. En Kai is natuurlijk onze voormalige partner die. Ja, zoals je daar ziet, Kai en onze grote gewonde vriend. Die is opgeblazen door de bom in de vorige episode. Kai is onze partner toen we nog een kop waren. We zijn nou een verpluchtige crimineel. You realize this is a trap, right? Of course it's a trap. So get out of here. I got Dawes. No. We take him down together. Okay, Kai, let's go. We do this together. Then go. Hey, this isn't Boomer's territory. You know the black market doctors. He doesn't. Why are you doing this? Why am I doing what? Dawes, I just want to get down Dawes, man. You know what I'm saying. There's no walking away after everything we've done. Dawes will hunt us down. He won't stop. Won't stop. Nope. Hij zal nooit stoppen. Dus we moeten Dawes pakken, Kai. Kom op, je kunt het. Wees niet bang, ik zie de tranen in je ogen. Escape felon wanted in three states. What else am I gonna do? Yeah. Get back in the boat, Kai. Kai. He's got this. Shit. Zijn grote vriend ziet er ook niet helemaal meer gezond uit. It was nice working with you, Nick. Sorry we missed a big score. Next time. Yeah, man. Next time. Zie je later, Marcus. Alhoewel, je bijnaam is Boomer, maar dat maakt niet uit, je hebt Marcus. Is er een andere way? Oh, zielig muziekje. Ja, ik niet meer even moet muten. Krijg ik een copyright strike waarschijnlijk weer over mijn dingen. Oké. Moet dit gewoon. Wow. Ik heb mijn muziek uitstaan. En nu moet ik er zo hard mogelijk doorheen lullen zodat ik geen copyright strike op mijn kanaal krijg. Waar moeten we heen? Ik zie al die enemies. Zo. Ga het gewoon guns blazing doen. Gentlemen, a status report would be helpful. I made it to the island, Captain. Is that helpful? Very helpful. Well, it's nice to know we're on the same frequency. How about you, son? I'm gonna see you soon, asshole. I'll tell you then. Yeah. See you soon. Tell you damn myself. Oh, go! I'm a special ops trained guy. I can cover up behind the fences and kill you all. Yeah. Kill you all, man! Oh, shit. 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 Oh, shit
Jij moet dood. Ik hou niet van vuur. Weg bij vuur. Jij moet dood. Hey, train. Ik ben bulletproof. Ik teabag en zo. Haha, had je maar niet voor doos moeten werken, jongen. Ja. Oké, genoeg goud. We moeten de area scannen. Kijken of er nog belangrijke dingetjes hier liggen. Waarschijnlijk wel. Misschien evidence of zo. Evidence. Is dit evidence? Nee, is geen evidence. Oh. I have to scan the whole area. Oh. Ik ben zo pro, ik heb dat alarm neergeschoten zonder dat ik het zag. Tuurlijk, ik vind dit wel even handig. Want we gaan niet meer silenced, we gaan heavy barreled de fight. Zo. Is hier nog iets wat we mee kunnen nemen? Iets van evidence ofzo? Als ik iets over het hoofd zie, vertel het ook in de reacties. Oh ja, natuurlijk, ik weet niet of ik bij deze video, want ik neem deze natuurlijk wat eerder op dan dat die uitkomt op mijn kanaal. Maar stel, ik heb de 3000 abonnees al behaald. In deze video kun je ook nog in de comments droppen wat je graag wil zien bij de 3000 abonnees. Een Q&A of weer een livestream. De livestream gaat niet meer 24 uur duren, want dat was vorige keer echt gewoon killing. Maar misschien wel gewoon een dagje livestreamen met jullie. Super gezellig natuurlijk. Of een Q&A en een livestream. Je weet het maar nooit. Of ja, misschien nog wat anders in mijn andere video. Die van gisteren volgens mij heb ik deze vraag ook al gesteld. Kijk die dus ook nog even. En ja, laat vooral ook gewoon weten in de reacties wat jij graag wil zien. Want ik vind het natuurlijk voor ons allemaal, voor jullie en voor mij. Ik vind het super leuk om te doen, maar ik wil natuurlijk ook wat teruggeven aan jullie. Dus misschien is een Q&A een leuk idee. Dat jullie vragen in kunnen sturen via de video's en via Twitter. En dan moet het toch hier ergens liggen. Want dan is het hier de hele tijd dat ik een scanner moet openen. Ja. Dit is gewoon een wapentje, een EMP. Scanner, ja, dat doe ik de hele tijd, vriend. Maar ik weet niet. Oh my god. Dat is niet. Misschien een slecht idee om het kapot te maken. Hier ligt gewoon niks. Hoor. Ik moet wel de hele tijd mijn scanner openen. Tak misschien. Nu weten, nou ja, ik loop door. Sorry man. Sorry game, maar ik kan niet vinden wat je wil dat ik vind. Weet jullie dan wel waar het ligt? Laat het me even weten in de reacties. Dan gaan we nou op de grond. Oh, well, what happens when you're out of the picture? Captain. No boy, you haven't. Ja, nou, het kan me eigenlijk helemaal niet schelen wat er gebeurt. Jij hebt mij verneukt, door jou heb ik gewoon fucking 3 jaar vastgezeten ofzo. 5 jaar. En dan ga je gewoon helemaal naar de tyfus. Dat is deze week. Barrel erop zitten, dus als een afstandje word ik al direct gespot. Oh shit. Zo'n huis in. Geen evidence. Oké, dan moeten we verder lopen. Dan schoot hij daarop afvuren. We gaan via de achterkant eruit. Afvuren.
Laat mij even omlopen over het strandhuisje. Niet te veel geraakt om te grip worden. Niet overheen. Deze guy is een voetloop. Deze deur even dicht doen. Weer de achterkant eruit. Zo. En even helemaal kapot. Schiet, jongen, hebben we nog maar 10 calls over. We moeten overgaan naar onze secondary. Oh mijn god, wat is dit spannend. Door het zwembad. Mooi zwembad trouwens. Zo'n zwembad wil ik ook wel. Er zit hier nog één guy. Nou, iedereen dood. Ik krijg ook een saving item. Mooi moment om even iets van ammo op te halen. En misschien mijn secondary even te veranderen. In iets anders. Want het is natuurlijk ook wel eens leuk. Oh, waarom kan ik dit? Oh, dit is een van de beste pistolen van de wereld. De meest betrouwbare pistolen van de wereld. En ik kan hem helaas niet gebruiken. Maar ik zat eigenlijk wel te denken aan iets van een Magnum of zo. Oh, Magnum. Bald Eagle. Bald Eagle is ook gruwelijk. Ik ga even met de Bald Eagle spelen. En dan doen we de Enhanced Iron Sights. Iron Sights, Iron Sights Improved. Ja, we doen de Improved Iron Sights. Laser Sight. En dan de Heavy Barrel. En dan wat voor camo doen we erop. Hebben we ook iets van gold ofzo? Gold Plated. Oh, dan moet je vrij spelen, jammer genoeg. Oké, dan doen we gewoon... iets wat bij deze area past. En dat is denk ik wel... Spray Desert. Oké. Gaan we nou verder naar... onze grote vriend Dawes. Gaan we hem maar weer eens verder met de zoektocht. Eigenlijk had ik dit gevecht helemaal niet aan hoeven gaan. Maar ik dacht, het is vast een belangrijk iets. Nou, we kunnen gewoon verder lopen. Deze mooie, we hebben deze grote vriend bij ons. De M16, of de M4, carbine. Lijkt wel eigenlijk een beetje op de M4 carbine, maar het kan ook zomaar de M16 zijn. Maar we gaan weer verder. Verder ons doel vervolgen. En het is wel één groot eiland. Are you still there, detective? I am. I am. And I'm close. Believe it or not, Nick. I'm actually looking forward to seeing you. Yeah, I have a feeling you'll change your mind about that. Misschien is het toch niet de laatste aflevering. Het is volgens mij... Episode 10 is volgens mij de laatste aflevering van het spel. Can I blow you away? Can I blow you guys away? Of course I can. M16A3 is het dus. Dus even kijken of we hier een mooie spot hebben. Of misschien beter een... Wow. Ik zat net te denken, misschien hadden we een betere sniper mee kunnen nemen. Iets dergelijks. Oh shit, ik moet eerst... Oh, gelukkig. Oh shit, nee, ik had dit niet moeten doen. Wow. Gelukkig kunnen we hier onze dingetjes veranderen. Eerst. Zo. Kom op. Erbij alsjeblieft, alsjeblieft. Doe. Zo. Oh, oké. We hebben eigenlijk even wat anders nodig, namelijk onze grappling hook. Maar even, ja, we nemen wel de laser grip maar eens mee. De grappling hook kunnen we namelijk als het goed is hier wel omhoog. Weet ik. Op een of andere manier. Ik zag net een schietmogelijkheid. Yep,
achter zo schiet mogen kijken. Oké, laten we omhoog gaan. Wat goed is dit de grote mooie villa van meneer Dawes. De mooie beruchte, nou, niet de mooie, de beruchte captain van de police department. En dan moeten we nog één plateautje omhoog. Zo. Zo, laten we de M16 maar alvast in de aanslag nemen, want ik ben bang dat dit een heel groot vuurgevecht gaat worden. Freeze! Take him down. I'm a social climber. I'm a social climber. I want that thing. Ik druk hem eigenlijk om. Kijk, hij verhandelt hem. Er zit geen draad tussen handboeien of kettingje. Het zijn gewoon twee mooie armbandjes. We gaan verder. We gaan hier serieus even een paar schoppen. Ja. Die bitches. Get back! Go! Move! Anyone see him? You messed with the wrong cop, boys. You messed with the wrong cop. Where is he? You have all messed with the wrong cop. Oh shit, mag ik dat? Nee. Ik wil wel realistisch blijven. This way. You've messed with the wrong cup, boys. Come on, Dan. You're afraid of something, boys. Het is wel lelijk. Ik moet door die trap heen kunnen schieten. Maar volgens de radar is er één enemy alive. En er komen alweer 1000 aan. Dat heb ik gezegd. Blijf hierboven gewoon lekker campen. Zo. Zo. Be careful! Boys, boys, ik ben hier. Yeah, yeah. Ik denk dat ze met gas van me kunnen winnen, jongen. Ik ben niet gisteren geboren, sukkeltjes. Ik hoop dat iedereen nu dood is. Oh, ik dacht als je in een zwembad springt van een hoge hoogte, dan overleef je dat wel. Maar blijkbaar ga je in dit spel dood als je in water springt ofzo. Maakt verder ook niet uit. Deze telt even niet mee, deze kill. Stop right there. Alright. Alright, yeah, you know what's coming to me. Oké, we gaan het dit keer even op een iets andere manier doen. Even checken. Staat iemand van Daas? Achter mij staan mensen van Daas. Laten we eerst maar eens naar die buiten gaan.
your hands up. Don't move. Ik heb ook een leukere manier gevonden om dit hele zootje aan te pakken. Namelijk een machine gun. Kom maar op, jongens. Kom maar op. You messed with the wrong kind of cup, boys. Come on. Oké. Blijkbaar durven ze niet meer, want ze weten dat ik een dikke machine gun heb. Maakt verder helemaal niet uit. We gaan even voor de... Hier kun je natuurlijk geen sniper selecteren. Dat is natuurlijk wel een beetje jammer, maar misschien... Nee. Wacht hoor. Misschien kun je wel op een bepaald pistool... Kom die maar gebruiken. Deze is zo goed. Deze is zo goed. Ik ga nou eens even met de... Magnum. Wat kan hier allemaal op in deze site? Ja, is niet per se nodig. Heeft Baron natuurlijk wel. Ga dan maar even met deze. Gewoon even de Miami Cop. Weet dat de Miami Cop? That's good. Fuck him. Special forces, jongen. Dat is niet gedacht. Kom. It's gotta be over here. En daar ben ik niet. Daar ben ik niet. Daar ben ik. Daar ben ik. Over there. Over here. Daar ben ik nou. Look. Zoek hem maar, daar ben ik niet. Ja, hier zo. Hier er weer in. Oh, dit is zo'n goede tactiek. Ja. Let's go! We're gonna get some out! Son of a bitch! Vandaag op het menu een pak met dood. Uit een M60. Come on, get him! Stop it! Come on, get it! Oh, pak me dan. Ik kan niet lekker niet doorheen schieten. Na. Haha, dat is stressig. Come on! Cover. Maar de gas ligt lekker op de grond. Dus je vergas jezelf. Heck, I should have tried harder to find a place for you. It's way too late for that. I'll leave my office. Okay, let's go. Let's go to Mr. Dawes. Mr. Dawes, I'm coming to meet you. Hello, Mr. Dawes. A completely unnecessary detective. I'm unarmed. I highly doubt that. Hey, hey! Finally we meet. Keep your hands where I can see him. Seriously, Nick? What are you gonna do, arrest me? That was the old Nick. Yes. I saw what you did to Stoddard. And then you flew all the way across country to rob me? Mm-hmm. Well, you just might be the most ruthless son of a bitch I've ever known. Still,
I don't think you're cold-blooded enough to shoot an unarmed man. If you wanted to kill me, you would have done it already. So what do you really want, Nick? I want my name cleared. Depends what you're offering. Finally. You're asking the right question. What's the offer? Simple. The world. I want you to help me run my organization, then take it over when I'm gone. Yeah, well, I think I just proved your organization has a few holes. Well, who better to plug them? Huh? Dus ik ga echt een fucking You're all alone, Nick. Dirty cop worden. My friends had somewhere else to be. No. No, you sent them away. You see, I think you finally figured out who you really are. You're just like me. More criminal than cop. You know what? You're right. Oh, nee. Oh my god. Nee, Mendoza, wat doe je? Hoe leef jij nog? Ik schot je in je hart. How's your mother, Nick? Oh shit. Maar... Dawes is eindelijk dood. Met een mooie headshot. Een beetje bloed nu. Objective complete. Waarom is de missie... Oh shit. Kan ik ook gun plant ofzo? Waarom is de missie nog niet voorbij? Wat moet ik doen? Ik kan er ook niet meer uit. Is this it? Is this my new life? Oké, ik wil zelf ook nog een bullet pijn. Oké, maar dit is het. Ik kan niet uit dit ding. Wat kan ik hier nog doen dan? Moet ik hier kijken ofzo? Ik krijg geen... Zit ik hier voor eeuwig vast? Is dit serieus het einde Battlefield Hardline? EA. Kon je geen beter einde verzinnen dan dit? Episode progress. Hij is nog niet voorbij. Wat moet ik nog doen dan? Moet ik mezelf killen? Hier zitten, een beetje naar het uitzicht kijken, een biertje drinken met Dawes, die dood is. Oké, ik zal niet weten wat ik hier nog moet doen. Dit is kogelvrij. Iets in deze boekshelf misschien. Oké. Oké, wat moet ik nou doen? Ik denk echt iets met dit beeldje, maar... Waarom? Heb jij geen key op je ofzo? Ik
registreren. Oh, wacht eens. Tell me, Nick. When you pulled the trigger, did I look surprised? There's a bookshelf near my desk. Behind it is a passageway. Open it up. I framed you because I didn't think you were a realist. Good guys never are. But I invited you out here because I hoped that maybe I was wrong. That maybe you were salvageable. You see, what I've done is corruption. Favors rendered, money procured. No. The cops I've been working with, police chiefs, commissioners I'm talking about. Oh. You'd be shocked by how fast they cooperated. What the fuck, you And it's not because they're bad men. The problem is risk. My customers sell something millions of people want. I've reduced risk. For cop, criminal, for everybody. And everyone was willing to look the other way. Except you. What I've built can't be taken apart. There's too much at stake. Too many lives and reputations. So congratulations, detective. It's all yours. Oh my god. Oh shit. Now what are you gonna do with it? Deze is wel gruwelijk, man. Ik ben nou de eigenaar van dat hele undercover bedrijf gedoe. En ik mag ermee doen wat ik wil. Ik hoop dat je genoten hebt van deze episode. En zoals je kunt zien, is de outro. Iedereen weer hartstikke bedankt voor het kijken. Het is het einde van de Battlefield Hardline serie op mijn kanaal. En iedereen die gekeken heeft, super bedankt voor het kijken. En natuurlijk, tot de volgende video. Later!